Moelen Midmeld, welkom. Op zoek naar Parkstad als sigaret de Meldehond. En weer komen we hier tegen in Brunsum, in de Parelstad. Victor Hendricks. Frits, ach wat geweldig dat hij in mijn stamcafé is. Hey, leuk om dich nog eens zeggen te komen. Dat vind ik geweldig. Ik ga dich nog een zomer van alles willen vragen. Zullen we eens even zetten? Dat doen we zeker. Wat wil ze drinken? Nog niet meer aan de schrobbeleer, maar die is... Schrobbeleer, maar die is Pascal. Had ze dat? Had ze dat? Moelen Midmeld. Moelen Midmeld. Victor Hendricks. Leuk om dich in ons programmaatje te gaan. We gaan dit over dich gaan. Maar we beginnen bij het begin. Waar stond die weegje? Waar gingen ze boven de weeg en zag de kijk door een lekker keeltje? Ja. Mijn weeg, Frits, dat is die sting 100 meter hier vandaan. Op het Bodemplein. Dat weet iedereen in Brunsum. En ik kom uit een gezin met 4 kinderen. Ik word het derde kind. En ik word het eerste kind wat in Brunsum geboren wordt. Maar mijn vader en moeder die woonden op Sibbe en op Veld. En mijn oma die wilde dat die op elkaar gingen. Die woonden samen, werkten die bij het Splendid Cars in Valkenberg. En mijn oma zag, dat gaat niet gebeuren. Als je met elkaar wil trouwen, dan moet pap zich ander werk zoeken. En toen is er naar de OVS gekomen in Brunsum. En in het begin met de brommer. En later zachten ze, nee, we gewoon kijken voor een huis in Brunsum. En het is er in Brunsum komen wonen. En ik ben geboren in Brunsum. En in een ganse fanatieke Brunsumer mag je wel zeggen. Ja, Frits, absoluut. Hey, ja. En toen school? School, ik ben op school gegaan. De school die lag in de Schoolstraat. Dat waren, ik denk, een 150 meter van huis. Dat waren... Veel waren eigenlijk dag en nacht op school, op de legerschool. Veel voetbal in de pauze. Veel waren een half uur voordat de school begon was op de speelplaats. Veel waren eigenlijk de hele dag buiten in die tijd. En dat was gewoon hartstikke gezellig. En, met die mannen op school. En, ik ben nog op een school geweest, dat was niet gemengd, hè. Dat was een jonge school. Hè. Dus dat was eigenlijk ik heb een super mooie jeugd gehad. Echt, ja. En voetballen natuurlijk de hele dag. En vanaf mijn 5e, mijn broer voetbalde al bij Limburgia. En vanaf 5 jaar ging mama met mij moerig bij Limburgia voor een voetballen. En dan ben je helemaal Limburgiaan, zeg ik dat zo? Ja. Ik ben niet meer lid eigenlijk vanaf het moment dat de club gefuseerd is met BSV. Toen zijn we eigenlijk, toen voetbalde ik al in een veteranenteam en toen moesten we een keuze maken en de meesten die kozen voor de Langeberg. En toen ben ik nog een paar jaar bij de Langeberg gaan voetballen. Okay. Ja. Hey, maar goed, even terug naar school. Liegerschool, zo zag dat toen nog, hè, Liegerschool. Ja. En toen viel de meester wel op dat Victor de kost wel gaat weer gaan leren. Ja. Uiteindelijk zachten ze, die moet toch eigenlijk wel de HAVO kunnen maken. En door maar naar het Romboutscollege. Het Romboutscollege was een beetje te vergelijken met Bernardinus College in Heerlen. Dat was als diep en doorzog. Ja, HAVO, Atheneum. En mijn oudere broer en zus die zaten op het Romboutscollege. Dus daar ben ik begonnen. En tot 2 HAVO. En goed, ik word toch een beetje de clown van de klas. En die schreven toch eigenlijk wel van, we hebben er alle vertrouwen in dat ze het kind, maar we geloven niet dat ze echt aan werkt. En toen ben ik nog 3 en 4 MAVO ben ik gaan doen op de Johannes MAVO. En ook hier in Brunsum. En toen weer terug naar 4 en 5 MAVO. Romboutscollege afgemaakt. En ik wilde heel graag naar de sportacademie, omdat ik dag en nacht met sport bezig was. En dat ging ook heel goed. En toen kwam ik daar en toen was ik door de testen heen op sportgebied. En toen kreeg ik een medische keuring en toen keurden ze me af voor de rug. Omdat ze vonden dat mijn rug niet voldoende recht sting. En toen had ik een heel groot probleem. Want toen wist ik eigenlijk niet wat ik... En toen zag ik een jongen die mij in de klas zit. Die kind goed tekenen en ik was goed met handarbeid en dingen. En
op de HTS in Heerlen, daar is open dag. En kom een smeetmachine, vind ik bouwkunde mooi. Ik gewoon dat doen. En zo is het gekomen. Toen ben ik bouwkunde gaan studeren aan de HTS in Heerlen. En ja, heb ik wel, moet ik heel eerlijk zeggen, toen voetbalde ik toch al, was ik al 17, 18 jaar. Dus ik trainde 3 keer in de week bij Limburgia. Ik was bij Fortuna gaan voetballen. Ik kreeg dan een jeugdcontract. En ja, goed, in combinatie met leren. En ze zijn nog eens bij mij aan de deur geweest om niet in België te komen voetballen. Maar pap zei, ja, dat wordt toch toen heel duidelijk in de zet van de max eerst die school af en dan kijk ze maar weer. En, Ja. Uiteindelijk ben ik toch heel blij met. We hebben Lijkt me ook wel verstandig. bouwkunde gedaan en goed beroep geleerd. En, Want de best, na die opleiding best de corporatiewereld ingerold. exact, ja. Ik ben begonnen ik was beginnen als nieuwbouwopzichter hier bij de woningstichting in Brunsum. Dat was toen ook woningvereniging Brunsum. En alleen als nieuwbouwopzichter kon ik geen vast contract krijgen. En ik wilde graag trouwen, dat waren dit tijd. Hè. Maar ja, om aan een huis te komen moest je een vast contract hebben. En toen was ik in Geleen bij een ogenwoningcorporaties voor bejaarden. Kon ik toch beginnen. En dan kon ik wel een vast contract krijgen. En toen ben ik toch gewoon. Toen heb ik toch een jaar of 3 gewerkt. En toen was ik rayonmanager weer in Remung. Dat was nog destijds wat nu Wonen Zuid is, wat toen de stichting Wonen Midden-Limburg. En daar ben ik eigenlijk 35 jaar ben ik toch gebleven. Tot mijn 60ste ongeveer. Later gefuseerd en projecten nog gedaan in Kerkrade, in Heerlen. En met name in Remung heb ik heel veel in die achterstandswijken eigenlijk. Ja, mocht dat niet zo zeggen, maar zo was het wel. Hè. Dat was veel op te knappen. Dat was wel heel erg veel op te knappen, ja. Ja. We komen elkaar wel eens tegen, maar dat is vooral in het 5e seizoen, zal ik maar zeggen. Du bent prins voor het leven. Ja. Ik ben prins voor 1 jaar. Ja. En de BIS iemand die volgt op de socials, Facebook bijvoorbeeld, wat ik nog wel doe, die denkt, ja, die man die had al langer het ganse jaar had een verschrikkelijke spas. Ja. Want de BIS overal en nergens BIS bij aanwezig. Maar dat denk ik bij mezelf. Dat was ik dus nog niet als ze in die corporatiewereld is gewerkt. Dan denk ik, ja, wat zou die man zijn leven gewerkt hebben? Ja. Maar die moest natuurlijk toch ook die serieuze momenten hebben gehad. Als hij is getrouwd met de liefde van die leven. De is vader geworden. Ja. De is een opa geworden. Vertel door eens, dat is een zie van Victor Hendricks die van niet zo kennen. Ja. Nee, buiten datgene wat ik laat zien op Facebook en wat ik eigenlijk aan feesten doe, aan muziek, aan carnaval. In het dagelijks leven en met name in mijn werk word ik best heel erg serieus. Maar ik ben wel altijd iemand geweest wat kon relativeren en ook altijd zo van ja, wat voor het zo moeilijk doen en kinderen het niet op een andere manier doen en laten we het sociale oppakken. En, in dat opzicht zien ook heel veel u altijd aan mij dat ze denken van die collega's wat me kennen van het werk en zo, ja, die denken van ja goed, dat was wel een hele serieuze. Op het werk en daarbuiten natuurlijk, ik moet zeggen tot mijn 40ste heb ik eigenlijk een heel serieus leven geleid. Toen was ik ook leidinggevende en na mijn 40ste ben ik eigenlijk toch meer gaan feesten. Van tevoren was ik toch heel erg met mijn voetballen bezig. En dat vroeg toch ook heel veel tijd. De kinderen die groeiden op, dat vroeg ook natuurlijk tijd. En het echte leven van weekend naar weekend en tussendoor gaan werken, dat na mijn 40ste ben ik dat. En dat heeft ook wel dingen te maken met dat ik toch vrienden van mij op een hele vroege leeftijd heb verloren. En dan ga je ze wel relativeren. En dan ga je ze wel bij jezelf afvragen van
ja, welke inhoud wil ik nog in mijn leven, waar wil ik nog echt serieus in zijn en waar wil ik gewoon nog plezier in maken. Ja, duidelijk. Dingen. Ja. Wie voor dich ook de vraag stelde van bij welk song of bij welk stuk muziek hast u hele sterke herinneringen, toen dacht ik, je kunt gegarandeerd met Gert van der Belsch, wie is er alweer? Eddie Wally. Ja. Maar er komt tot mijn verrassing met een nummer van The Doors, The End. Ja. Waarom? Ja, dat is een heel heftig nummer. En daar hoort een verhaal bij. En het verhaal is eigenlijk als volgt. Ik ben met mijn muziekvriend heel veel bij Woodstock gekomen. Dat was een liveclub. En er is nog maar een liveclub. In de Rumpenerstraat. Hier in de Rumpenerstraat. En daar kwam een coverband uit Luik. Waren Franstalige jongens. En die speelden de Doors. En die speelden altijd als ze komen, op het laatste speelde The End van de Doors. En dan zag mijn muziekvriend, dat was mijn leeftijd, zei het Fik, één ding, als ik kom te overlijden, dat nummer op mijn crematie. En ik zeg, ja Gerard, we leven nog 40 jaar, ik zeg, dat gaat niet gebeuren. En een paar maanden later was ik gestorven. En dat nummer hebben ze inderdaad toen op zijn crematie gespeeld. En ja, ik hoef het niet uit te leggen, dat nummer duurt 12 minuten en dat gaat door merg en been. En vanaf die tijd ja, is dat wel voor mij een nummer geworden wat voor mij ook heel belangrijk is. Natuurlijk. Want zo is het gewoon, op het einde is er niks meer en ja, dan is het klaar. Ja. Gewoon eens even luisteren. The End van The Doors. Can you picture what will be? So limitless and free, desperately in need of some stranger's hand in a desperate land. Victor, je bent totaal verknocht aan Bronsum. En toch ben je Giekerwerk in Friesland. Wie zit dat toch? Ja, daar zit ook een verhaal achter. Ik ben op 60-jarige leeftijd ben ik eigenlijk uitgeschreven met werken. En daar moet ik ook heel eerlijk van zeggen, dat ging niet op een gemakkelijke manier. Maar het komt erop neer dat ik in ieder geval extra vakantie kreeg en dat ik het geld kreeg. En toen heb ik eigenlijk een heel belangrijk ding gedaan. Dan heb ik mijn vrouw gebeld. En toen heb ik gezegd, gaan kijken dat voor ergens een mooie caravan kan krijgen. Die ik wel achter de wagen kan hangen en die wat ergens op een vaste plek staat. En die sting daar en die sting in Friesland. Toen zijn we gaan kijken en toen hebben we die gekocht. Eigenlijk, dat is nu ongeveer 7 jaar geleden. Met een jaarplaat. En dat hield in dat ik eigenlijk op het moment dat ik tijd heb, dat ik s'avonds of dingen, naar mijn tweede huis tussen 1 april en 1 november kan gaan. En wat mij met name enorm bevalt in Friesland is de rust, de natuur. De manier hoe op de lui met elkaar omgaan. Ik vergelijk het een beetje met de 70er jaren in Bronsum. Hoe wie ze eigenlijk, eigenlijk de deuren kost laten openstaan. Je ziet overal hoe ze gaan fietsen of wandelen. Lui zijn zo open, zo eerlijk. De komen in winkels, ze zitten op terrassen. Ja, daar is echt helemaal niks van criminaliteit. En daar wordt ze echt nog met open armen ontvangen. Dat is echt, ja. En dat deed me enorm goed. En daarna vind ik het geweldig om door te wandelen. Ik eet heel graag vis. Okay. En ik ben ook een enorme botenliefhebber. En ik zit hier aan sluizen en dat is er heel veel. Dat ze de terrassen boven op de sluizen hebben liggen. En dat de lui met de bootjes en de grote boten. En
Ja, ik kom in Urk, ik kom in Lemmer. Dat zijn dan de grote plaatsen met die grote boten. Ja. Maar ik kom ook in hele kleine plaatsen. Wanneer ik het zo hoor, dan kreeg ik appetiet op Friesland eigenlijk. Ja. Ondanks dat het een pokken eindvaren is Ja, natuurlijk. dat moest toch tellen op een 2,5, 3 uur verder te komen. Dan ben je toch liegend vliegen, of niet? Nee, dat valt reuze met. Het zijn 260 kilometer en ik moet zeggen, over Venlo, Nijmegen, Arnhem, dat is een hele fijne autoweg. Eigenlijk, ik moet het afkloppen, zijn er dezelfde problemen. En ik rijd ook wel geen service. Na 7 uur en dan mag ik 130. En dan, kijk, en dat best goed door en de dag erna best in Friesland. Victor, tot slot, verzint ik natuurlijk weer door die socials. Verzint ik met St. Patrick's Day en met Vasteloven en met Pinkpop en nu maar op het ganse jaar door best wel van de partij. Ja. Welk van die feestjes is nu voor dich het absolute hoogtepunt van het jaar? Ja, het absolute hoogtepunt blijft toch de carnaval. Dat zijn toch, dan vertrek ik eigenlijk op donderdag naar Kullen en dan eindig ik eigenlijk op Goonsegavond hier met heringbiet en heringappen. En ik vraag me immer af, dat zijn echt 7 dagen en ik ga echt 7 dagen van 's morgens vroeg tot 's avonds laat gewoon op pad. Wie hield ze het vol? En nu moet ik wel ook erbij zeggen, als het feesten zijn, of nu Bosvop is of Pinkpop, of ik ga met de auto, ik zeg jongens, beer kan ik het hele jaar krijgen. Ik kom niet voor het beer, ik kom voor de muziek, ik kom voor de carnaval, ik kom voor de ouderderie. Dus ik kan ook heel goed van het beer afleven. Okay. En dat moest ze ook, want anders hield ze carnaval geen 7 dagen vol. Dus carnaval staat voor mij absoluut op 1. Pinkpop, dat doe ik echt heel graag. We zijn ooit met de fiets begonnen en ja goed, ik moet me elk jaar afvragen of ik het nog doe met de fiets, dat en truc, want dat wordt toch wel elk jaar zwaarder. Bospop doe ik elk jaar. Ik heb de naam gekregen en dat heb ik eigenlijk te danken aan wethouder Hugo Jansen. Die heeft me helemaal aangekondigd als de nachtburgemeester van Brunsum. En vanaf die tijd ben ik daar ook niet geluiden. Dus ik meen ook dat ik overal moet zien en overal de lui moet laten zien wie fijn het in het nachtleven van Brunsum is. En dat is gewoon verzinnig in dorp en verzinnig in stad, maar ik vind het echt heerlijk om hier te vertoeven. Ja. Victor, versleten af bij de Elska op zijn Limburgs. Had ze misschien nog een boodschap voor de lui aan de buis? Ja, dat heb ik zeker. Het klinkt heel gemakkelijk en het is het in feite ook. Geniet van het leven, dat is heel erg belangrijk. Ik doe dat. En wie voor hier staat, realiseer ik me dat ik 50 jaar hier binnenkom. En het leven is omgevlogen. Ik kom hier binnen, wie was voor 17, dan kom ik hier met Limburgia. En ik werd over een paar weken 67 en ik sta hier nog immer. En ik geniet van het leven. En dat hoop ik ook dat alle Boensenders doen. Gezondheid, Fritz. En die van Parkstad ook, hè? En die van Parkstad ook. Angerwerk bij Moelen met Pelt. En dus ben je op een gegeven moment gaan werken, heb je baan gezocht? Ja, toen ben ik gaan werken, van een supermarkt begonnen, daarna een discotheek. En eigenlijk denk ik wel zo, ja, door je opvoeding en waar je geboren bent, dat ook wel je karakter vormt.